Goedemiddag, ik ben Michel van der Linden, uitbater van Groene Podium, info- en speelparkje in de mooie polders van Groene. We zijn hier vandaag en de komende week bijeen omdat we een leuk thema hebben bedacht voor de herfstvakantie. Herfst in het park hebben we het genoemd. Het zijn een enorme hoeveelheid met kinderactiviteiten. We gaan deze week gaan we knutselen, we gaan brood bakken, marshmallows roosteren. We hebben een heuse mini-kermis met springkussens en een carouselletje voor de allerkleinste. Ons feestje Herfst in het Park duurt van 14 oktober tot en met 24 oktober, dus 10 dagen herfst in het park. Ja, de komende dagen hebben we nog allerlei activiteiten. We gaan lampionnen knutselen, we hebben nog een foam knutseldag in het verschiet. Verder kunnen kinderen nog een ritje maken op een pony. En voor de wat oudere kinderen zijn er nog rondleidingen in en om de bunkers, dus ja, nog informatief ook. Het is een park wat gebouwd is tussen de bunkers uit de Tweede Wereldoorlog. In de Tweede Wereldoorlog stond er hier een bunkerdorp, echt een bunkerdorp gebouwd door de Duitse bezetter. En met als doel uiteraard zichzelf te verdedigen tegen de geallieerden. Na de Tweede Wereldoorlog is het een beetje in de vergetelheid geraakt. En 10 jaar geleden zijn de bunkers in ere hersteld en is daar een prachtig info- en speelpark rondom gebouwd. Dus kinderen en volwassenen kunnen hier iets leren over de Tweede Wereldoorlog. Maar er is nog meer. Ja, klopt. Aan het eind van het park hebben we een prachtige kinderboerderij. Dus als de kinderen even klaar zijn met spelen tussen de bunkers, kunnen ze altijd eventjes een kijkje nemen tussen de beestjes. Schaapjes, herten, varkentjes, konijntjes, we hebben het allemaal. En wanneer kunnen mensen hier terecht? Ze kunnen hier in het hoogseizoen alle dagen terecht. Dus vanaf mei tot en met september zijn we alle dagen geopend van 10 tot 7. In het naseizoen, dus nu vanaf na de herfstvakantie eigenlijk, zijn we de weekenden geopend. Vrijdag, zaterdag, zondag en de woensdagmiddag. Dit spul is min 79 graden. Dat is koud, hè? Zien jullie dat? Hocus pocus pilatus pas. Weten jullie hoe heksen in bad gaan? Ze gooien een hele hoop sop in een heksenketel. En dan houden ze een schuimparty. Zien jullie dat? En dat schuim is heel cool, kijk. Daar komt die damp komt daar nog uit. Willen jullie ook een schuimparty? Zij laten nu, door de buis rond te draaien, de lucht heel erg trillen. Want aan de binnenkant van die buizen zitten allemaal ribbeltjes. Waardoor de lucht eigenlijk over 100 verkeersheuvels aan het glijden is. De hele tijd. Dan gaat de lucht natuurlijk van trillen en dan krijg je dit vette geluid. Gaaf, hè? Kan je thuis ook? Hey, dank jullie wel. Groot applaus voor deze super geluidsmakers. Heel goed gedaan. Zo, het is een poedertje. Zo. En dit poedertje kan ook een chemische reactie aangaan. Zo, maar nu zie je... Oh, zagen jullie dat? Het ging in de fik, zagen jullie dat? Ja. En dat is gewoon met een vloeistof, dat is toch raar? Ja. Hebben jullie de Mad Science Show gezien? Ja. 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 En wat vond je ervan? Heel erg leuk. Heel erg leuk. Leuk. En wat vond je het leukste ervan? Het schuim. Het schuim. Het water wat een beetje in je mond spoot en dan zeg maar proefde als spa rood.
Zou je nog meer willen zien van zulke dingen? Ja, Wat zou je nog meer willen zien? dat hij ontploft helemaal. En dat hij heel veel meer schuilen boven. Dus alles gaat over alles. Wat zou jij nog meer willen zien? Hetzelfde als zij. Meer ontploffingen. Ja. En wat heb je ervan geleerd? Dat je gewoon ijs kan maken met bekers. Dat. Met chemische stoffen. Ja, dat. Stel nou dat ik straks een blokje van dit ijs laat vallen en het valt hier op het podium of hier op de grond. Mag je het dan pakken? Nee, dat is heel gevaarlijk. Niet aankomen. Wat heb jij ervan geleerd? Dat je sommige dingen niet thuis moet doen, want dat kan heel gevaarlijk zijn. Nou, dat is heel verstandig. Vind je dat ook? Ja. Wat hebben jullie nu in je handen? Slijm. Daar kan je mee spelen. En hoe kom je daaraan? Van Mad Science. Dat kon je maken. Hey, na een tijdje krijg je misschien wat schuim. En dat is heel goed. Dat is het begin. En na een tijdje wordt dat schuim steeds meer slierterig en slijmerig. Je zou het niet verwachten, maar slijm maken is een krachtsport. Dus oefen die spierballen maar goed. Nou, met PVA, polyvinyle alcohol en borax en dan begint het aan elkaar te kleven en dan krijg je slijm. Ik ga aan die mevrouw even vragen wat hij ziet. Hoe heet je? Jet? En heb je slijm gemaakt? Ja. Laat het eens zien.